Dan naar de categorie 15 tot 20 euro bij de winterse witte wijnen. En, heel complexe, mooie wijnen. Ja, maar wat schetst onze verbazing? De winnaar was een unanieme winnaar, ja. Een Sauvignon Blanc uit Alto Adige. Prachtig. Ja. Wel een vollere wijn, hè? 14% alcohol van Sauter wijnen die dat verkoopt. Van de Kellerij Guirlan, ja, al die coöperaties maken natuurlijk fantastische wijnen. Dan wordt Sauvignon ook lekker als het natuurlijk ook gewoon meer rijpe aromas krijgt. Eigenlijk is die onrijpe grassige aromas een beetje karikaturaal. Ja, maar je moet het ook niet te overdrijven. Hè? Je kunt een Sauvignon Blanc natuurlijk met allerlei gisten en coole technieken dat, en zo, dat, ja. Kun je het extreem aromatisch maken. Sauvignon maar dat Blanc, hebben ze hier niet gedaan. Het is toch een wijn die... Ja. Ja, gewoon die op de inhoud is en op de smaak is gemaakt. Sauvignon Blanc is vaak heel technisch door het gistgebruik. Ja, dat is zeker waar. En dat geeft hem eigenlijk een slechte naam tegenwoordig zonde, bij echte wijnliefhebbers. Ja. Maar het is zonde, want als je dit proeft, dan weet je dat er ook hele goede wijnen van kunnen worden gemaakt. Nou, ik was bij David Nieuwoud in Zuid-Afrika en hadden we het over Sauvignon Blanc. Hij zei dat het probleem is dat Sauvignon Blanc heel moeilijk met wilde gisting te maken is. Ja. Omdat gaat bij Chenin Blanc of bij Chardonnay is met wilde gisting veel makkelijker te maken dan Sauvignon Blanc. Ja. En daarom is het vaak technischer ook. En dan krijg je die aromas. Ja. Dus hij versloeg een hele mooie Veltliner uit Wagram. Een volle maar frisse wijn. Prachtig gemaakt van Jozef E. Moser. Ja, en de derde plaats was voor Terrazza del Etna. Chiuri Bianco. En ook een heel bijzondere wijn. Want dit is een Blanc de Noir van Nerello Mascalese. Ja, dat is een witte wijn die van de beroemde druif is gemaakt. Ja. Van de blauwe druif. En dan heel karaktervol. Ja. Verrassende wijn. Heel goed gedaan. Maar goed, Indra Sauvignon van de Kellerij Guirlan van Sauter Wijnen. Prijskategorie 7 was de winnaar.